Ik heb een goede vriend weer bij me, dan heb ik het niet over Matty. Jij mag deze zometeen weer opdoen. Ja. Ik heb een verse verrassing voor hem. Let's go. Waar is je auto, gast? Waarom heb ik hem ook nu al opgedaan? Yay! I'm sitting. No. Jij zei dat dichtbij Rotterdam was. Dit is sowieso de strand van de Scheveningen of zo. Het waait te hard voor de binnenstad. En dan? Oh, wacht even hoor. Dan ga je bijna tegen een paal. Dat gaan we. Ik red je gewoon hier, hè? Ja, en dan zo. Yes, rechtdoor. Maar wat denk je dat je gaat doen? Ja, ik denk veel, jongen. Maar gewoon, laat je fantasie even gewoon zijn ding doen. We gaan potten bakken. Potten bakken? Ja, ik heb geen idee, jongen. Ik dacht, ik hoop dat we naar een banket bakken gaan. Ja. Zijn we er? Nee? We moeten gewoon rechtdoor. Ja. Ik vind dat leuk om terug te zien waar ik allemaal geweest ben. zijn niet veel mensen die denken echt, wat de fuck doet deze guy? Yes, dank u. Kom maar. Wat is dit? Gast, die lift doet ook lang, jongen. Zit al 14e verdieping of zo. Nu zit ik. Ik heb hoogtevrees, hè? Vertrouw je mij of niet? Ja, maar dit vind ik echt kut. Dat is heel goed. Oké, we gaan deze kant op. Dank u. Oh nee. Zijn we buiten? Pas op, even opstapje. Ja. Oké, gaan we naar een kleine trap. Ah nee, we zijn fucking hoog! Hou je bek! Dit vind ik echt niet chill. Oké, kom maar. Come on. Kom man. Waar ben ik? Kom maar, relax. Armpje, ja of nee? Ja, armpje. Oké. Ja. Wat denk je nu? Ja, dat ik fucking op een dak sta of zo, en dat ik van af moet springen. Hier, is dit het einde van het gebouw? Nee, gozer. Ja, erin, kom. Wat is dit? Dit is wel een lift. Gaas, wat? Nee. Maar nu, als het goed is, voel je dat we naar beneden gaan. Nee, we gaan niet naar beneden. Nou, oké. Hup. Zo. Nu zijn we ergens heel gezellig. Kom maar. Gaan we daar. Of een beetje naar achteren zo. Oké, zit! Yep. Bankzitters. Gast, is dit een achtbaan of zo? Huh? Is dit een achtbaan? I don't know. Gast, gaan we hier vallen? Nee, wat de. Nee! Okay. What the fuck? Oké, bril af. There we go. Oh my god! What the fuck doe ik hier? Wat doe ik hier nou weer? Ik heb een fucking hoogtevrees. Wat is dit nou weer, jongen? Is dit die toren? Hoor je die ook weer? Ik hoorde je bij de Flight Simulator zeggen dat je hoogtevrees hebt. En ja, jouw favoriete club is net kampioen geworden. Ja. De landskampioen. En als het goed is, kan je daar in de verte... Zie je hem? Die kant, zo. Die kant, ja. Daar. Moet je jouw prachtige stadion zien. Man. En het is toch denk ik een relaxe manier om van je hoogtevrees af te komen. Dat is eigenlijk een beetje de uitdaging die ik aan ben gegaan. Ik ben echt helemaal buiten adem hoor. Ik vond het fucking eng, jongen. Oh. Hoogtevrees? Ja? Dat is gewoon een goede reactie van je lichaam. Dat je op een gevaarlijke plek bent. Maar dat is een gekke gedachte. Je maakt jezelf bang eigenlijk. Wanneer kwam je erachter dat je hoogtevrees had? Ja, altijd al. We gingen vroeger klimmen. Weet je, als een klimmuur. En na drie treetjes was ik altijd al bang. Dat weet ik nog als eerste. En zo een beetje tegen de ramen staan. Gewoon een soort van leunen. Ja, net dit is, dat is eng als je naar beneden gaat kijken. Als je naar voren kijkt, valt het wel mee. Want dan is het. Maar dit is dan, als je dit deed hebt, is het niet eng. Nee? Als je dit doet wel, dan ga je gewoon trillen, weet je wel. Hoe voel je? Ik voel me echt misselijk. En angstig en leeg. Oh. Gast, dit is echt heel hoog, hè? Dit is wel, dit is zeg maar, hoger in de Euromast kan je niet komen. Ik voel me echt raar. Ik voel me echt licht in mijn hoofd. Je bent raar. Ja, jij ook. Want waarom doe je er met dit aan? Omdat ik je mag. Ja. Maar ik snap niet dat je dat niet kan hebben juist. Het is al logisch dat je bang nee, bent. Nee, kijk, als ik zo kijk, dan heb ik wel zoiets van zo. Hoe is het? Kijk wat die liggen de twee in het park daar te doen, joh. Misschien zijn ze wel gaan picknicken, maar jij moet gelijk weer aan kunstbouillarden denken. Oh, dat is het einde. Dat is eng, hè? Naar beneden vallen. Eigenlijk is wel een mooie stad, hè? Eerlijk. Ik heb nog helemaal niet gekeken naar de stad. Ik ben zo mijn eigen wereld. Het is echt mooi. Toe fijn het kampioen werd. Wat heb je gedaan? Mensen vragen dan of ik moest huilen, maar ik huil nooit. Ik ben echt zo'n... Dat is een nuchtere kei daarvoor. Als je stiekem in je kamer bent, gewoon helemaal alleen en je ziet het embleem van Feyenoord. Ik moest een paar van die filmpjes, als ze dat dan editen met zo'n zielig muziekje, dan word ik wel, dan krijg ik kippenvel. Ik ben een klein traantje, weet je wel, maar meer niet. Maar je bent niet emotieloos, toch? Ja. Nee, tuurlijk, ik heb heel veel emoties, maar je ziet ze alleen niet.
Toch? Nou, een leuke uitdaging. Ik wil jou een keer zien huilen gewoon. Ga je mij nou laten huilen in deze challenge? Ja. Oh, dan moet je je reet laten zien. Ja. Dan ga ik wel huilen, ja. Nu we er toch zijn, ik heb ook een uitdaging voor mezelf. Je gooit gewoon je schoen door mijn... Panna. Oké, leuk. Over panna gesproken, ik wil de hoogste panna ooit geven. Ja, voor jou? Wat is je hoogste panna ooit? Ja, weet ik niet. Dus het wordt dit. Nee, ik heb een keer op een dak in Brussel, op een groot gebouw, maar dat is niet zo hoog als dit. Het wordt de allerhoogste. Jij gaat er een krijgen vandaag. Oh, krijgen. Ik doe je schoen weer aan. I'm certain I can beat you. Hey, serieus? Wou je die gewoon zetten, joh? Ik geef die bal. Goed zo. Nee. Oké. Nee. Ik ga van dit gebouw afspringen. Jeetje. Oh. Ik voelde goed deze panna. Ik vergat bijna dat ik op 100 meter hoogte sta. Hoe vond je deze bijzondere ervaring? Ja, mooiste dag in mijn leven. Maar weet je, ik probeer het toch op een mooie manier. Ja, je hebt me banger gemaakt dan dat het was natuurlijk. Dat vind ik echt niet leuk, hè? Dat betekent dat je een beetje je angst een beetje overwonnen. Ik ben het al een beetje kwijt, ja. Wat jij nu gaat doen, eerst maak je hem helemaal licht in mijn hoofd met die bril in de auto. Dan zet je hem op zulke hoogte, word ik nog lichter in mijn hoofd. Dan ga je me nog 46 keer ronddoen met die trucjes. Ik ga echt neervallen, dan ga je me ontvoeren of zo. Ik ben echt helemaal misselijk nu. Dit was de blind date met Matty in de stad van de landskampioen. Hij heeft geen hoogtevrees meer. Wat wil je nog meer? Duimpie! Waka. In your heart. Ja, je zit me nu al uit te lachen. Niets is sterker dan dat ene woord.